Cambuur kregen juist nummer 5 FC Den Bosch op bezit in Ljouwert. Een verslag van Andor Faber. Op een ei komt Cambuur goed uit de startblokken, want het is hier Kevin van Kippersluis die al na 6 minuten de 1-0 maakt voor de Ljouwerters. De onval rint mooi via Barto die hier geen boetenspul stiert. Zat waarschijnlijk op de weghelling. En Barto leidt de bal perfect clear voor Van Kippersluis die dan heel makkelijk de 1-0 binnentikje kan. Cambuur zet dan terug. Xander Houtkoop komt oer de linkerkant, komt bij de voorzet. En dan komt de af van de bal voor de voeten van Matthias Schils. En daar had keeper Kees Heemskerk van Den Bosch nog alle moeite mee. Een paar minuten later, na zo'n halve minuten voetballen, krijgt Jurjen Mannes de bal krijgt net op het middenveld. Hij bleef lezen naar het duel. Onval gaat verder, uiteindelijk in Cambuur onderscheppen. Maar dan zorgt dat Jurjen Mannes daar nog op het veld leidt. En hij schudt er zwier blessure uit, jouwt Jerk on dat er eruit mat. En dan uiteindelijk mat Mannes, maar ze doch letter blikken een brutsen koetbonken het veld uit. Hij juist joen al opereren in het ziekenhuis. De jongens zagen het gebeuren, zagen hoe hij erbij lag. Ze zagen gelijk dat het ernstig was. Gelijk een hele dikke enkel en veel pijn had hij. Dus dat had wel invloed. Dus ja, de verloor wel een beetje de grip en het viel een beetje dood. De stadion viel een beetje dood, de spelers viel een beetje dood. Dus dat was even overleven tot de rust, maar die haalde het helaas net niet. De vervanger van Mannes, Daan Boerlager, die komt voortdurend naar zijn invalbeurt hier in kansrijke positie. Hij komt krek net goed uit en tikt de bal voor de goaldel. Daan Boerlager dus, de vervanger van de blessure Mannes. Dan een paar minuten voor het skoft krijgt Mohamed Met. Je wil een heel soort ruimte van Cambuur. Hij helpt het uit en die bal vleent erin. Den Bosch komt in de 43e minuut op 1-1. En Mohamed Met, een fantastische voetballer, krijgt je wil heel veel ruimte om uit te hellen. In de tweede helft kan Cambuur dan weer op ziek naar de vastsprong. Misschien hier als Jordi van Delen een actie maakt, boeten omgeet. Maar dan maakt Jordi van der Winden een overtreding en krijgt Cambuur een vrije trap. Helemaal onder de zijdlijnen. Kevin van Kippersluis stiert erachter, komt mij de voorzet. En daar is Matthew Steenvoorden die het zien voert, het zien onzet. En van Cambuur de 2-1 maakt. Op een goal uit de spulhervatting dus voor de Ljouwerters. De voorzet is van Kevin van Kippersluis. En Matthew Steenvoorden hoeft de bal alleen maar binnen te tikje. Cambuur is er dan alleen nog net, want 10 minuten vertiert je de dorst nog mis. Hier is het op een ei, Mohamed Met de voorzet. En oh, wat doet Robert Schilder hier? Hij kopt de bal in eigen goal. Een lullig eigen doelpunt van Schilder, maar hij koert net zo vol oors. Want te zien is dat efter hem oors Dennis Kaas de wie om de bal in te kopjen. Cambuur moet er nog oppassen, want in die slotfase krijgt hier Jort van der Zanden nog een geweldige shitkans. Maar Erik Cummins, hij is belangrijk voor Cambuur. Hard de bal zien en daar toch blijft het bij de wedstrijd tussen Cambuur en Den Bosch bij 2-2. Optisch was misschien Den Bosch wat beter. Ik denk dat wij er wat betere kansen hebben. Ja, dan maken we ook nog zelf de 2-2. Dus wat dat betreft was het wel een zure avond. Ik denk als je de wedstrijd bekijkt dat wij een betere kans hebben gehad dan Den Bosch. En dat je met een punch eigenlijk zelf te weinig doet. Arbitraat met dit en spelers bedankt.